In het Hannemahoes in Haasbinnen stond dit weekend meer dan 100 etsen van Rembrandt te zien. Van één verzamelaar die 17 jaar geleden daarmee begonnen is. En dit werk, het portret van Johannes uit den Boogaard, inclusief de originele etsplaat die Rembrandt zelf gemaakt heeft, dat was zijn eerste aankoop. En van hieruit is het verder gegaan. Johannes uit den Boogaard was een befaamde, maar ook omstreden predikant van de remonstranten. En toen de remonstranten bij de synode van Dordrecht in ongenade vielen, vertrok hij naar Parijs. Toen hij 8 jaar later terugkwam, had hij nog steeds veel aanhangers hier in Nederland. Je kunt uitvergroten en je kunt achtergrondinformatie ophalen. Voor een deel heeft de verzamelaar een verhaaltje ingesproken. En voor een deel kun je mensen gewoon zelf lezen. Dat willen geen tekstbordjes bij de etsen, dat stoort. En waarom? Nou, dan zijn de tekstbordjes groter dan de etsen zelf en dat is een beetje jammer. Het is nu veel mooier. Saskia kwam uit Leeuwarden, dus daar hebben we ook een paar portretten van. Hij heeft hier een prachtig zelfportret waar hij zich met zijn nieuwe bruid, of met zijn bruid moet ik zeggen, afbeeldt. We hebben een paar uitvergrotingen in de tentoonstelling hangen van 2 bij 2 meter. En ieder vezeltje bijna blijft overeind. En dat is zo razend knap als je ziet dat de originele vaak niet groter dan 5 of 10 centimeter zijn. En dat ieder lijntje is gewoon met heel veel zorg gemaakt. Dus ik denk een eenmalige kans om zoveel van het werk van Rembrandt te zien. Hij heeft iets van 300 etsplaten gemaakt. En hier zijn dus van 100 platen, 1/3 ervan hangen hier afdrukken. En dat is wel heel bijzonder. De expositie wordt tot 22 juni.